Terlede TV wordt mogelijk gemaakt door Business Club Terlede. Terlede neemt het in de eerste wedstrijd van 2024 op tegen nummer 5 Huizen. Het is de enige wedstrijd die wordt gespeeld in de 4e divisie A, want de rest is allemaal afgelast wegens slechte velden. De voorzet die komt. Kan worden weggekopt. En dan kan Terlede er misschien al heel snel uit. Met Mark de Kruis. Mark de Kruis aan de linkerkant. Hij kan naar binnen kappen. De bal voor Mina. Voor Mina helemaal vrij. Voor Mina met het schot en de eerste goal. De eerste goal heel snel in de wedstrijd van Terlede. Een hele goede goal van Fermina. Een mooie schuiver in de verre hoek. En dan staat het snel in de wedstrijd al 1-0 voor Terlede. Uitverdedigen van Terlede. Oh. Wat doet Mark de Kruis daar? Wat gaat de scheidsrechter hiermee doen? Een gele kaart. Dan denk ik dat Mark de Kruis hier goed wegkomt. Ja, je ziet hem wel schoppen. Dan denk ik dat hij hier goed wegkomt. De lieve aai over de bol. Maar hij mag blijven staan. De vroege voorzet. Kan die worden aangeraakt? De bal wordt bijna geschampt door Lo Asiou. Maar de bal kan worden gered. Ingooi Terlede. Kan die worden voorgebracht? De bal gaat uit voor een corner. Terlede gaat voor de korte corner. Hij kan teruggelegd worden. En de hoekschop van heel dichtbij op de paal. Dat had zomaar heel snel in de wedstrijd de 2-0 voor Terlede kunnen zijn. Een vrije trap voor Huizen. Ze nemen het snel. Zijn de spelers van Terlede er wel op voorbereid? Het antwoord is nee. De bal kan van dichtbij binnen worden gekopt door Lo Asiou. Lo Asiou staat daar helemaal vrij en kopt hem bij de tweede paal, kopt hij hem binnen. En dan staat het 1-1. Goed gevoetbald aan de linkerkant van Huizen. Maar Terlede zit ertussen. Arroyo met een hele korte terugspeelbal. Lo Asiou kan er de 2-1 voor Huizen van maken. Zo wordt de stand heel snel omgedraaid. En allebei de goals worden gemaakt door Lo Asiou. Hier een hele korte terugspeelbal van Arroyo. Lo Asiou is heel scherp. En die schuift hem zo. Onder Daan Prins door. 2-1 voor Huizen. Beetje hotse knots voetbal. Maar een heel erg afstandsschot van Van der Bos. En die schiet er maar rakelings naast. Het scheelt helemaal niet veel. Daar komt dan bijna al de snelle 3-1 van Huizen. Wat doet Tetero daar? Wat gaat de scheidsrechter hiermee doen? Ja. Hij heeft een rode kaart in de hand en dan wordt het een directe rode kaart voor Tetero. Die mag voor de rust nog gaan douchen. Gaan we nog een keer kijken, wat gebeurt hier? Ja, die haalt daar heel erg vies door. Naar mijn mening een terechte rode kaart voor Tetero. Dan zitten we in de tweede helft. Dan komt daar de bal achter de verdediger van Huizen. Maar Hoekstra kan hem rustig verwerken, zou je zeggen. Maar wat doet hij daar? Krijgt hij ook rood of houdt de scheidsrechter tot bij geel? Hoekstra mag blijven staan, hij heeft geluk. Hij krijgt alleen de gele kaart. Daan Prins zet de muur neer. Wat kan Van Kammen hiermee? Van Kammen over de muur, maar op de lat. Van Kammen schiet hem over de muur. Maar kan hem helaas niet vroeg genoeg laten dalen. Bal weggewerkt. We zitten nu wel een beetje in de slotfase. Van der Bos komt hier mooi door.
Met een hele mooie bal. En Visser. Bijna de 3-1. Bijna de wedstrijd in het slot gegooid door Huizen. Maar de bal gaat net aan naast. Mark de Kruis aan de linkerkant. Die werkt hem in. En een kopbal. Een kopbal. Bijna in de slotfase de 2-2 van Terlede. Kan Terlede dan nog voor één laatste keer komen? We zitten diep in de blessuretijd. Kan Mark de Kruis hem nog één keer inbrengen? Dat lukt hem. Maar de bal kan niet worden binnengekopt. Komt er dan misschien nog één laatste schot aan? De verdediging van Huizen kan hem zo wegwerken. En kan Huizen er nog één keer uit? Kan Huizen er dan nog voor één laatste keer uit om de 3-1 te maken en de wedstrijd definitief in het slot te gooien? Kosjak met de bal. Met de bal op Hayan. Hayan schuift hem net naast, maar het maakt niet meer uit. De wedstrijd eindigt in 2-1 voor Huizen. Had je meer verdiend? Zeker. Ja. Eerste helft twee persoonlijke fouten, waaronder eentje van mezelf. Waar we gewoon heel makkelijk twee keer een goal weggeven. Maar we begonnen wel redelijk aan de wedstrijd. En we hadden best wel het grip. Eigenlijk ook doorgetrokken wat we het laatste, of in ieder geval voor de kerst deden. Alleen, hele domme rode kaart, eerste helft. En dan weet je al dat het heel lastig gaat worden. En dan vind ik dat we het heel knap hebben gedaan, de tweede helft. Echt een onwijs compliment. We gingen zelfs doordekken, we gingen 1-op-1 spelen. En ze hadden heel veel moeite met onze tweede helft. Alleen ja, dan hoop je dat het resulteert in een goaltje, maar dat mocht niet zo zijn. Ja, even terug naar de eerste helft, want jullie komen bijna zelfs op 2-0 voorsprong. Dan komen jullie zomaar heel snel 1-2 achter. Lag het echt alleen aan die persoonlijke fout of zag je ook het hele team gewoon minder spelen? Door die fouten werden we een soort van teruggedrongen. En zij roken wat meer. Ze zetten ook af en toe wel druk, maar gewoon goed druk. We konden er op een gegeven moment wat moeilijker onderuit spelen. Werd het wat meer een lange bal. En wonnen we de tweede bal heel weinig. Dat als we die meer hadden gewonnen, dan zaten we ook beter in het spel. In de fase dat het wat minder ging. Dat gebeurde niet. Maar goed, de tweede helft met die man hebben we het onwijs knap gedaan. We hebben afgesproken in de rust. Normaal zouden teams, denk ik, veel teams gaan inzakken. En hopen op nog een kansje in de tweede helft. Maar wij gingen gewoon volop. Dat verdient wel een compliment, nogmaals. Ja, want je komt met z'n tienen te staan. Wat gebeurde daar precies? Was het een rode kaart? Ik zag het niet heel goed, maar... Ja, je bedoelt die van ons, hè? Want daarvoor had ook al een rode moeten zijn. Ja, want wat gebeurde daarvoor? Ja, daarvoor die gozer die loopt naar Dirk toe en dan geeft hem met zijn schouder, volgens mij, ik dacht het goed te zien, met zijn schouder vol op zijn kaak, omdat Dirk iets zei. Ja, de scheids die geeft geel, nou, dan moet hij iets gezien hebben. En dan vind ik dat je het niet goed beoordeelt als je daar geel voor geeft, want dan is dat gewoon rood. En daarna, het werd al geïrriteerd spel van beide kanten naar elkaar toe. Was uitwist het eerst ook al bij hun. Ik vond hele irritante ventjes. En dat Boy reageerde omdat hij er eentje irritant vond op dat moment. En dat deed hij niet goed. Dat was volgens mij wel gewoon rood. Ging gewoon vol door en niet op de bal. Ja, daarna in de tweede helft, wat je zegt, jullie spelen met lef. Jullie komen zelfs heel dicht bij een paar goals. Maar aan de andere kant komen jullie ook een paar keer echt goed weg. Is het dan nog geluk dat jullie in de wedstrijd blijven? Ja, tuurlijk. Dat is wel geluk. Als je doordekt, 1-op-1 gaat spelen met die man, dan weet je dat je er soms gewoon eentje achterlaat. Maar ja, dan moet je zo goed druk zetten dat het... Alleen 45 minuten lang kun je wel eens een kans weggeven als je zo ver druk zet en heel veel ruimte weggeven. Ja, en zij spelen het dan niet goed uit, dat is ons geluk. Maar denk ook tegelijkertijd onze verdiensten dat het dan wel onze kant op valt. Je moet hem uiteindelijk maken en dat hebben we niet gedaan. Ja, dan even wat anders. In de winterstop werd ook bekend dat jij Terlede gaat verlaten aan het eind van het seizoen. Jij gaat naar VVSB. Waarom? Heel lang over nagedacht moeilijke keuze, want ik heb ook tegen Terlede gezegd, ik ben hier heel goed opgevangen destijds toen ik terugkwam naar Terlede. Echt wel een beetje mijn clubje geworden, 6-7 jaar hier rondgelopen, nog steeds. Maar
Ja, ik heb ook gezegd, ik ben net 29. Ik krijg nog een keer de kans om op derde divisieniveau te spelen. En hopelijk misschien nog een stapje hoger. En die wil ik gewoon pakken. En ja, we staan nu niet op nummer 1 of in de derde divisie. Dus ik, ja, het liefst had ik het met de leden gedaan. Maar goed, misschien duurt dat nog heel lang. En ja, ik denk dat het heel normaal is dat iedere speler gewoon zo mogelijk wil spelen. En die kans wil ik gewoon nog pakken. Dus. Wat mis je dat niveau van de derde divisie? Ja, zeker. Ja. Ja, ik heb ooit ook tweede divisie gespeeld. 65 wedstrijden of zo. En nu tweede divisie eronder, ja, je merkt wel verschil. En dat is zo. En, ik ga er ook niet heel moeilijk over doen verder. Maar ja, soms hoop je wel eens dat het beter wordt. En ik vind met ons team vind ik echt wel dat we goede stappen zetten hoor. Maar goed, we spelen vierde divisie en ik krijg de kans op derde divisie. Nou, ja, wie zou dat niet doen? Ja, tot slot, je zit hier dan nog een half jaar. Wat is jullie doel voor het tweede seizoen zelf? Wat wil je nog bereiken met Telede in jouw laatste half jaar? Ja, dat hebben we in Spanje op trainingskamp besproken. Het is vandaag niet, heeft niet heel erg geholpen. Maar de doelstelling hebben we uitgesproken dat we gewoon zo hoog mogelijk, in ieder geval een periode, daarvoor gaan. En daarnaast zo hoog mogelijk eindigen. En dan hopen dat er iets moois kan gebeuren. En dat zeggen we, ja, dat durven we ook uitspreken. Want we hebben 2 keer van de koploper gewonnen. En vandaag was dat niet best. Ja, rode kaart, et cetera. Maar de laatste wedstrijd voor de winterstop tegen HBC. Ja, dat was 4-1. Ja, dat was een hele goede wedstrijd. Dus als we daarvan zo makkelijk kunnen winnen, dan durven we dat wel uitspreken. Ja.